Nee, ik heb de namen niet verdeeld, want ze kregen heel de tijd ruzie om wie Burg mocht zijn. Dus het is gewoon Beer en Burg als duo, omdat ze horen gewoon bij elkaar. Ik ben zelf ook heel benieuwd naar hoe het vlees gaat smaken van Beer en Burg. Ze hebben natuurlijk een heel ander leven gehad dan normale varkens. En ik verheug me daarom heel erg op de picknick om supermooi bereid vlees allemaal. En ik ben heel benieuwd hoe het smaakt. Ik heb er zelf wel heel goede verwachtingen van. Ik wil heel graag de mensen ook vertellen hoe Beer en Burg geleefd hebben. Om ook zichtbaar te maken van als we vlees eten, dan dat het van een dier wel geweest is. En dat het ook niet zielig is dat we dieren slachten. Nee, kijk, ik ben boer. Ik neem maandelijks of wekelijks soms afscheid van dieren. Er worden ook heel veel kalfjes geboren in het voorjaar. Daar moet ik ook afscheid van nemen. Er zijn koeien die uitvallen, die niet meer productief zijn, waar ik afscheid van moet nemen. Ik run een bedrijf. En een van de dingen die erbij hoort is dat ik ze nu een afscheid moet nemen van dieren en dat went.